Welkom bij Deze Wieken, het programma met de beste en mooiste reportages van de Aroene Wieken. Dit zijn de onderwerpen van Joert. Survival kortste tille, zwierste editie ooit. Gemeente Ljouwert helpt Europaplein naar de Filistijnen. En uit hier de prijswinnende reportage van de laatste Alversterrenfietser. Dit en meer in deze aflevering van Deze Wieken. Vrienden wieken wie het nog haast 17 graden en zitten we boeten in de zinnen. Maar nou in de winter werd hielendal weer om. Vlieland en Schielge lieken zelfs wel wintersportgebieden. Op gomplakken lezen zo'n juiste sneeuwduin van wel een hele meter heeg. Schielge en Vlieland juster. Het begint maar eens al betier te snijden en het blijft ik snijden. Daarbij stiert er een hudde wien uit het noordesten waar dit zwaar het voor sneeuwduin van soms wel een hele meter heeg. Een bijzonder fenomeen, zei heel maart, veroorzaken toch een delslaggebied op de grens van zee en loon. Dat is een kustfront, zat we zeggen. Dat komt vanwege het zeewetter, een koude boppenlucht, koude ongeveer van lucht in de onderste luchtlagen en dan op de grens met het kustgebied en het zeewetter ontstaan de grote temperatuurverschillen en dan heeft een gebied met sneeuw en dat blijft dan vaak 24 uur lezen. En dan valt er een pak sneeuw, dat heeft meestentijds in dik winterwaar midden in de winter. Van maart is het toch wel vrij uniek. In de peeroerentijd valt gemiddeld een centimeter of 10 sneeuw. In de buien is er betiden meer zicht, verder valt hoe laat staat. En als de zenne erbij komt is het geniertje voor de vakantiegangers op de eilanden. Zeker 10 centimeter. Het was heerlijk. Het was helemaal super. Nou, prachtig natuurlijk. Het is altijd, want ik woon wel op Friesland, maar we hebben vaak dat het sneeuw op het land valt en niet bij ons. En nou was het dus alleen maar bij ons helemaal. Dus dat was wel fijn eventjes. Lust voor het oog en weer geweldig. Ja. En hier laat niks, dat is een verbazing. Ja, vernuft je dat? Ja, want de automat geeft op Helburg. Dat mag een skimmeis, maar dat valt nog mij. De winterse omstandigheden van deze maanden vormen een groot contrast met Vlinier. De gemiddelde temperatuur bloot tot notenstekken op 5 graden, een graad lager als gewoon, en meer dan 3 graden verschil met 2012. Voor een soort mensen might wel might iets worden, maar het fruitzucht is onwis. Als dat patroon er een keer in zit in zijn maartmannen, valt dat nog wel weer eens weer omkomen. Dus ik zou nog net usbliet might zien, mooi ruim en een temperatuur van zo'n graden. Een lek in de wetterleiding veroorzaken juist dat er op grote schaal wetter hamsteren is. Binnen een uur wie al het flessenwetter in de Ljouwerter supermarkten uitverkocht. Duizenden mensen vliegen naar de winkel. Doet er in ien geen wetter meer uit de kraan kwam. 45.000 huishoudings in Ljouwert en de dorpen daaromheen hier geen wetter. De steuring dwarre meer als 2 uren omdat het wetterbedrijf Vitens het lek eerst net fine koer. Op het Oudehuis Tjerkhof staan alle heldtjenesten paraat, maar die hoeden net in actie te komen. Vitens voert het lek uiteindelijk op de Planetenlaan op bedrijventerrein De Hemrik. Joert is verder zocht naar de oorzaak. Er is vol protest in de plannen om de dagopvang van drugsverslaven in Ljouwert te combineren met de dagopvang van het leger des Heils op het Tuin in de binnenstad. Ondernemers en bewoners reageerden juist tegen emotioneel op een informatiebijeenkomst. Verantwoordelijk wethouder Andries Eckhart kreeg in het voor zelfs 3 mails. Daarom weer beveiliging aanwezig op een bijeenkomst. Bewoners van de Tuin had al hier alles mooi maken in de jaren 90. Verslaafden en orendaklezen bij en oor in een dagopvang. Maar als gevolg dealers, bedreigings, geweld en orenoorlijst. Het gierenlijst hier krijgt beter zonk de dagopvang van junkies op de Zuidergrijfswal zit. En die moet daar blijven, vindt de buurt. En dat lieten ze juist op de informatiebijeenkomst weten. Een bijeenkomst met beveiliging erbij. Want de reacties op het plan binnen soms tijden vol. Je durft straks niet meer over straat en daar worden we heel moe van en heel boos. En ik denk dat u kunt verwachten dat als u gaat zeggen van oh, we gaan door, dat u een heel agressief stukje Leeuwarden krijgt. Maar niet van de junks, maar van de bewoners zelf. Van bedreigings die hem in het voor via de mailtas gestuurd waren, luidt wethouder Eckhart net wekker. Ik heb natuurlijk wel de nodige ervaring op dit terrein. Overal waar je een voorziening wil doen of een voorziening wat uitbreiden of aanpassen, komen buurtbewoners, ondernemers komen in verzet. Ik kan even op blad laag komen en heb een verhaal geschetst. Ik heb maar 1 vraag. Wil jij signaal staan? Wil jij signaal staan? De meesten zijn net de oortjoegen. Ik net door de politie die de extra te verwachten oorlijst in een hoorn houden moet. De aanpak van dealers, dat is toch wel een vrij moeilijk probleem. Dat ontken ik ook niet.
Want daar bak je inderdaad, komt weer in terug. Dus dat is een moeizaam proces, zeg maar. Dat kun je niet. Ik heb daar mensen met missers zien zwaaien, schreeuwen, aangaan. Je kan het niet weten. En toen ik dit las, ik kan het bijna niet zeggen. Ik ben helemaal overstuur van dit hele gebeuren. Want dan krijg je bij allemaal hetzelfde geitje terug. En dan kan ik zeggen van er gebeurt niks. Het gebeurt absoluut weer terug. Ik kan het niet anders bedenken. En wij zijn er allemaal kapot van. Het gaat nog maar om een plan. Uiteindelijk moet de gemeente hier besluiten of het trok gaat of net. Dat waren de meest opvallende nieuwsreportages van deze week. Ze staan ook bij u op de website, gaan daarvoor naar uitsturing mist. En nou verder maar de sport. Snijn wie de 12e editie van de Survival Run in Koortse Tille. En dit hier wie het dreig benammen terug de kjeld. Bij Survival gaat het erom dat je je bandje net inlevert. Want als je dat doet, dan betekent dat je een hindernis net helle hebt. Er zijn dit hier maar liefst zo'n 1100 inschrijvingen in verschillende categorieën. En wij volgen de Zwitserse klasse. Een parcours oer 17 kilometer, maar maar liefst 68 hindernissen. En telde bij op die hele hudde, koude, wat is te wien. En je begreep al dat deze survival run de Zwitserse editie is zo'n jaren. Frieske favoriet voor de titel is deze Kerstwind. Hij is de voormalig Nederlands kampioen en lijkt hier op het derde plak. Op een hele minuut efterstaan van de nummer 2 en dat is Jochem Bruggink uit Venlo. En afdalen bij de touw. En de nummer 1, dat is de Belg Michael de Koman uit Gent. En die is kreeg mooi deze hindernis. Oerol in Koortse Tille hing je touwen en balken. En de ene hindernis is nog dreger als de oor. We gaan de touwen in, Jelle. Dan gaan we entry naar deze balken. Onder de balken terug, apenhang, naar die balken. En dan gaan we onder het net terug. Dan komen ze naar boven, dan ze die bovenste balken met ze hinnen. En dan ben je in de volgende hindernis. Is het zwier? Loeizwier. Ja. En dan komt daar de nummer 1 van de wedstrijd, Michael de Koman, alweer aan. Van de 68 hindernissen is dit misschien wel de zwiste. Een apenhang van maar liefst 70 meter. Want in Koortse Tille hield, hoe extremer, hoe beter. Een buffel en beul en dit zijn de beste, de iets minder golden komen nog. Nou, ik denk dat het aan een slagveld werken hier. Dat is leuk om te zien. Ja, want als je dit bedenkt, zulke oefeningen, dan mag je wel, dan heb je een zieke geest. Ja. Ik ken er niks van, het zit in een geen. Langs de apenhang van Nederland. Alsjeblieft. Om je een beetje moed in te praten. Het liep het zo makkelijk bij de toppers. Met speelsgemak hingen ze in de touwen. Maar net bij elke nien gaat het zo soepeltjes. Goed zo. Heb je al mannen zien huilen? Nee, nog niet. Nou, dat doe ze niet, hè. Ik kan het niet maken natuurlijk. Ja, kom op, Pieter Buitje. Kom op, hè. Ik denk dat ik daar nog een keer doe, man. Het is gewoon kloot. Godverdomme. Ze krijgen u niet klein. U wil het gewoon. U wilt deze oefening gewoon doen. Ja, in principe je wilt hem gooien. Dan moet je de handen ook afhakken. Godverdomme. Azen komen we bij deze man weer om. We gaan even naar voren, want daar is het spannend. De strijd tussen Bruggink en de Belg de Koman. De Koman leidt hier nog op koers, maar is inhellen terug Jochem Bruggink. Bruggink had het dreig en leidt eruit en moet dan op een nij beginnen. Dan de Koman. Hij kan Bruggink nou weer voorbij. Maar hij moet deze oefening daar een goed aanbrengen en dat slag het net. En als deze jongens niet al man in het talibje er alle dagen voor trainen, als zij het al dregen, dat jouwt wel aan hoe zwier dat het is. Bruggink dan. Hij redt het nou wel op. En hij redt het als eerste op om deze hindernis te nemen. En daarmee slaat hij een god met zijn concurrent. En die vastsprong jouwt de man uit Venlo ik net meer uit handen. En Jochem Bruggink prolongeert zijn Nederlandse titel. De Koman eindigt het als tweede. En op het derde plak is dan Kerstwind van Jester C. En eens is hij daar net heel tevreden over.
Ik weet niet hoe lang ben je al binnen? Nou, een minuutje of 8. Ah, dat is de volle, ja. Ja, dat is de volle. Meer training worden. Dan gaan we nog even weer waarom naar de mindere goden. Succes verder. Want je wil dat bondje eens net inleveren. Als hij hem alsnog hellen, dan krijg je het bandje weer waarom. Ja. Ja, zeker. Dus we hopen dat het eruit. Ja, wat denk je? Slag het hem nog? Nog eerlijk waar, ik denk het net. Je zit nu aan Moskou. Nou, nog een keer erin, of niet? Ja, voor jullie zou ik het nog één keer doen. Godverdomme! Kom op, hè! Waar kan die mee? Machtig, hè? Afgelopen, uitscheiden. Uitscheiden, jongens. Knip de band voor de deur. Tona! Een reportage uit Bobbeslag wie dat van Arne Wieke. Omroep Friesland had ook een handig oerzoek van alle uitslagen van het voetbal, korfbal, basketbal en volleybal. Klik daarvoor op de knop uitslagen op de site omroepfriesland.nl. Als je het nice wilt volgen hebben, dan kan het je net omgeen wezen dat er nogal wat te dwan is om het Europaplein. Dat is dit plein hier aan de westelijke ingang van Ljouwert. De gemeente die wil het helemaal verloren hebben, maar zo'n 150 buurtbewoners die vinden dat helemaal maar niet. Dat het al maar voor weten. Waarom had die mensen haar zo druk maatje om een gewoon plein? Wat is er zo mooi en zo bijzonder aan? Het is de tuin, als je dit zegt, dit is je vattuin. En die vattuin, dat mag men opbouwen. Dat mag men net verrooien in asfalt. Het deugt niet in zijn ontwerp. Het voegt niks toe. Het neemt alleen maar af. En het kost ook nog een boel geld. Dus, niet doen. Twee duidelijke tegenstanders van het plan van de gemeente Ljouwert voor een nieuw Europaplein. Maar wat is er dan zo mooi aan het verkeersplein dat nou voor zo volle opscoors waard? De toekomst van het plein biedt architect Chris Vechter van Ljouwert naai aan het hart. Hij leidt uit wat er dan zo bijzonder is aan deze ovale rotonde. Leeuwarden krijgt een gezicht naar buiten toe door het Europaplein. Dat is waar je van buiten de stad inkomt. En de grote bijzonderheid is natuurlijk dat die entree in de West-Oostlijn kruist hier de Noord-Zuidlijn van de stadsring. En die combinatie levert dat mooie plein op door de wijze waarop het in de tijd is vormgegeven en zoals het in de tijd natuurlijk wordt gebruikt. Als je daar rijdt, je hebt overzicht, je hebt doorzicht, je kunt je oriënteren. Op alle plaatsen kun je altijd de voet van de gebouwen op de grond zien. Opvallend is dat er net alleen nog heegbouw om het plein heen zit. Oh, dat is gezellig. Daar ben je dus al. Ja, prachtig. Kom erin. Tje, hier heb je mijn vrouw. Die is dus nog heel mooi aan het borduren. En wij dus. En dat is de kamer. En daar heb je prachtig uitzicht. Zoals je dus op dat groene veld van het Europaplein. Waarom ben je precies op dit plak wijn gaan? Ja, dat is een hele leuke, positieve vraag. En daar heb ik een goed antwoord op. Mijn vrouw wil in de stad blijven en ik wil graag naar buiten. We hebben dit gevonden in dit huis. En op dit plak, met name heel dicht. Buiten uit, wij binnen 2 minuten ben ik in de velden. En mijn vrouw zit 3 minuten op het ijstijd, bij wijze van spreken. Het Europaplein werd gebouwd in de jaren 50. De tijd van de wederopbouw na de Tweede Wereldoorlog. Het was een tijd van vooruitgang en daar je de ek een oren bouwstijl bij. De hichte in. En dat wie naai verljouwerd. Zo verroor het kele plein stadig gewoon in het Europaplein, liek als wij dat nou kennen. Ik heb dus hier nog een foto van KLM Aerocarto uit 1958 en dan zie je hier het Europaplein. Merkwaardig, je ziet dat dit gebouw, dat is het Aerohotel, dat is in aanbouw. Hier hebben de Algemene Friese Flat, zij heet dat hier, maar de Helicomooi, alle jaar ontworpen door architect Heldoorn. Dit is nou de Phoenix Flat. Dit binnen huizen en het huis waar ik in woon, je ziet dus de fontein er nog net, want die is dus in 64 gekomen.
Vechter en Van der Hem binnen duidelijk chinstanders van het plan van de gemeente Ljouwert. Maar waarom eens? Wat doogt de neffens haar net aan dat plan? Ik vind het slecht gemotiveerd en nog veel slechter uitgevoerd in ontwerp. En ik mag dus ook van harte hopen dat het ontwerp nooit te nimmer gerealiseerd zal worden. En waarom niet? Omdat de basiskwaliteiten van het plein zodanig gerommeld wordt dat alles wat met de beleving van de mensen te maken heeft, totaal verloren gaat. Idee, er komen keermuren, er komen ophogingen, er komen onderdoorgangen. Dus het maaiveldniveau als maatgevende niveau verdwijnt. Net een verheging à la Dragsterplein, zeker geen tunnels, maar dat jouwt onveiligheid. De structuur van het plein gaat kapot. Het rijdt altijd op het Europaplein. En dat geldt voor de auto's en dat geldt voor de fietsers. Het rijdt hier altijd. En dat is toch het enige wat je wilt? Men heeft het wel over het ruimtelijke inzicht van het plein en dergelijke. En asfalt kan ook ruimtelijk werken. Ja, dat kan wel weer wezen. Maar het is dus net green. Als je op psychiatrisch bezig bent, dan weet je wel wat voor kleur je dan broek in de spreekkamer? Green. Green. Heel goed. Prima. Dat is het. Dat jouwt rust. Dat jouwt rust. En dat heeft de mensen nodig. En dan valt het verkeer net op. Daarom ga je nog een green trui aan. Yes! Het Joerdijzige plan liep het tussen Malje dus niet. Maar is er ook een alternatief mogelijk? Chris Vechter betocht een eigen plan. Wat wij bedacht hebben, dat zie je hier. En dat zijn dus 4 toeritten. En dat zijn 3 rijstroken rond het plein. Waarbij het eigenlijk zo is dat je kiest, ik kom dus hier van Marsum, ik kies de linkerbaan. Dan ga ik ongemerkt naar de middelste baan, ongemerkt naar de buitenste baan, ik ga er hier af. Dus het weven van verkeer tussen banen op het plein wordt vermeden. En dat is natuurlijk aan de overzichtelijkheid draagt dat geweldig bij. En verder blijft eigenlijk het hele punt overeind. We halen weliswaar die Ventweg aansluitingen weg. En we leggen dus hier omheen de ring van Ventweg, annex fietspad, annex ontsluiting van het parkeren. Bijvoorbeeld hier bij het hotel. Maar wat hier blijft is dus de openheid, het overzicht en de hele veilige verkeersafwikkeling. Hoe het naaienplan er uiteindelijk ook uitkomt te zien, het Europaplein bloot alle dagen vergees te bezichtigen. Je zag naar deze week maar de meest opvallende reportages van de oude dagen. Onder andere over cultuur dus. Maar stem ik zo op Bureau de Vries, s'nachts van 11:01 op radio van meer cultuur. Ga je wat helpen? Ja, ik probeer het al vanzelf. Je maakt het nog 30 kilometer in 2 uur. 34 kilometer. Nou, in 12 uur is dat helemaal, hè. Oh, geen jaar. Want je bent de allerlaatste, hè? Ja, maar ja, ik word toch... Maar toch in de laatste wezen zelf. Maar wil het net tijd om auto te stappen? Nou nee, ik ben nog even trooien. Ik wil helien. Ik wil helien. Ik wil helien. Maar je zit ik met scheef op een fiets. Ja, maar ja, dat is mijn heupen. Ik heb al lang een verkunstheupen. Zit er hier wat scheef in? Nou, zit me de ene, ja, dat zit net helemaal goed. Maar
fietsen, ze mij, dat niet wordt. Ze mij, ik kan beter wat fietsen rennen. Even wachten, meneer. Meneer, even wachten. Wil je even wachten? Ja. Even wachten? Ja. Even nog Maar hij krijgt contact met het bestuur. En die heeft ze nu gezegd, wij mochten jou net meer gaan letten. Want jou heiligt het net, want het is namelijk zo. Het is nog 10 minuten voor 11 en je moet er nog 30 kilometer. Ik vind het leuk. Je mag je wat terug. Je mag je wat erop fietsen, maar tolenvoeren is de tolenvoeren. Als jou kwartier tol binnenkomen krijg je geen medaille meer. Nee. Nog niet een pech. Ik ga een bol uitfietsen. Daar heb je ook gelijk aan. Ik heb een medaille. Ik fiets rooien. Oké. Dan ben je geen medaille. Oké. Ik vind het jammer dat ik geen medaille krijg. Nou het beste. Dus je ging het allemaal achterom? Ja, we zijn besloten dat wij erachter blijven. Het is, nee, ik vind het net verantwoord om helemaal in te gaan. Nee. Stel je voor, hè, wat er wat gebeurt, je gaat net een lekkere nacht in, denk ik. Nee. Ik lees op bed en denk ik best goed op bed. Ja, hè? Ja, dat kunnen we net op de zak komen. Nee. Stap je net gewoon uit? Nee, ik stap net al. Ik fiets naar een vriendje daar straks. Een vriendje? Naar een vriendje daar, ja. Maar waarom mag je daar nou nog in? Daar kom ik wel uit, vriendje. Dus dan mag je nou helemaal naar huis te fietsen? Nou, helemaal. En wachtte ik hier op jou in Bolzert? Nee. Nee, laat het met die hier op mij. Ik net die vriendje? Nee. Ik ben niet mooi en broer van mij nou zit mij. Die met morgen weer aan het werk. Dus ik ben die laat op bed. Ha, heren. Ja, goeie jongen. Ja, goeie. Je zitten hier nou als lijsten? Ja, het is wat mooi waar, no? Ja. Ja, het is noffelijk buiten, hè? En het is nou mooi waar, dus we moeten mij wijzen. Ja, toch? Daarachterin, daar komt nog geen om. Er komt nog hier aan. Nou, nee, mooi te leven. Het is toch tolle woorden geweest? Ja, het is tolle woorden geweest. Dat ben je fietsers, joh. Ja, we worden 15 voor, dat is juist daar. Ja, dat zo. Jawel. Je dat de laatste? Ja. Zullen we zijn taaljogen? Ja, we gaan zijn taaljogen. Ja. Nee, dat was 4 dan, hè? Ja. Hey! Zo. Ik mag u niet meer laten gaan. Het is 12:30. Nou, dat vind ik nou, zit me. Meneer, ik heb orders. Ik fiets wel gewoon terug. Ik ben. Wilt u dan even 5 tellen wachten? Ga ik even in overleg nog met het bestuur. Ja. Als u
nu in de bus stapt, dan krijg je nog een medaille. Doe je dat niet, dan krijg je geen medaille en deze wordt niet geregistreerd bij de andere ritten die je hebt gemaakt. Dan maakt het maar even. Daar win je. Ja? Oké. Zo. Bij mij zit er verder geen punt van. Ik zal jou de medaille, Jan, want ik ging het jou denk ik om. Oh ja, want die hoeft. Uiteindelijk wel, denk ik. Maar ik zal hem je, Jan. Oh. Kijk eens even. Nou. Ik heb het toch verbracht en ik heb een medaille nou. Ja. En ik ga dan. Nou, hoe ging je nou in de hoer staan? Ik ging wel op een fietsje. Nou, ik weet niet of dat wel maat. Ja. Hoe ben je al in Bals het komen van de man? Nou, op een fietsje. Ook op een fiets? Ik heb een fiets. En jou rieden nou weer, willen nou naar Fransie, daar rieden weer op een fiets? Oh. Ja, dat wordt wel een probleem, denk ik. Is ik, hè? We nemen uw verantwoordelijkheid en we brengen jou ik naar thuis. Oh, nou, dat is niet goed. Nee, dat weten we wel, maar wij vinden wel dat het maakt. Ja. Ja. Dus we doen dat even. Ik vind het even. Ja. Even. Maar goed, het is ook een kwartier voor in, misschien ook een kwartier voor jou met thuis binnen. Ja? Ja, zeker. Maar ja, dan krijg je in elk geval maar een goede gemoedsrust erbij. Dan kan ik maar een goede gemoedsrust erbij. Ik neem even een echte Sonoma en een sleep om het leven, jongen. Ja, dat komt wel goed. Nieuws, sport, cultuur en het leukste van hier, het ziet weer alle keer in deze weken. Na je weken ben we er weer. Graag ontdaan.